Geert, Ja. Heerenveen verliest met 9-1. Ja. Cambuur had nog net een doelpunt maken in het eigen stadion. Nee. Maar het goede nieuws is, daar is het weer om. Dat bedoel ik maar. Hoe wil je het op vakantie? 8 seconden om, want kan ik dat aan je net vertellen. Oké, goed Dus? zo. Eerst naar de gast. Eerst naar de gast. Waar is de gast? Dat is Pieter Kooi. Hij is dus zelfs de suikeroom van Cambuur. Hij is de gast. En we hebben een volle tafel. Want No. Roelof de Vries en Andor Faber zitten aan tafel. Maar Geert, du bent verslagjouwer. Ja. Maar du bent ook een beetje supporter. Hoe volle yield heeft Tono eigenlijk in Cambuur zitten? Ik heb er geen zin in zitten, joh. Nee, nou kom aan tafel. Heerenveen speelt het kamikaze-voetbal en wordt mij nog niet vernederen terug AZ. En Cambuur verliest voor de 4e keer op Riegen en zit nou in LS. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. Mijnans helft van Utrecht, die zit er met nou volley. Fietsen met die komt, ja. Hij zit er in. En het doelpunt is van Luc Brouwers. In het strafschopgebied leidt hem Belt. Scott wordt doorrekken. Get erin. Het is 1-0 van Ajax. Een heel lullig doelpunt. Always look on the bright side. Dan komt hij hier op hier, maar de keeper maakt hem rond is op Parrot en Parrot scoort. In de Leeuw draait daar. Parrot en daar is de traaien in. En dat is de noemer Fjouwer van Troy Parrot. Nou, dit wat er maar wezen. Die was wat schat op de peel. Op de peel. En daar is de Fjouwer in. Oh. Nee, hij scoort hem zelf. Ibrahim Sadiq. Klullig, lullig en treurig. Het is de vraag of de Dubrosivus op het scorebord komen in. Daar is hij al, Max Meering. Ja, daar is hij al, de 18. Laat hij de bal voor bij de eerste peel en daar is het Jocherien. 10 roepen ze hier al. En dan gaat niet zien, die komt er nog. Dat kind net oors. Dat viel je alles. En toch maakt ze er een hele fleurige uitvoering van, want de heren, ze zitten er alweer klaar voor. Geert van Thuin, Andor Faber, Roelof de Vries en de Robin Hood, de filantroop, de weldoener van Ljouwert, Pieter Kooi. Moet is de beste, Pieter. Dank u wel. Ja, dat was het net gelijk hoe yield ha, zijn, hè? Dat ik die vregen. Ja, precies. Hoeveel yield Volgens mij, heeft hè? nou eigenlijk in Cambuurstuds? Er is pen en papier bij die. Ja, ik heb pen en papier bij me. Nou ja, het van mij begon het uiteindelijk in november 2022. Toen ik op uitnodiging van Eelsen van de RVC even mij weer in Cambuur kwam. Ja, en wat ik daar toen vielde, ik denk, wat zit hier te gebeuren? Hè? Het plan van het nieuwe stadion, ja, gewoon het volksgevoel, wat me hoe voelde daar. Ja, dat lukt mij. En toen had ik als eerste €150.000 aan certificaten. Ik schreeuw even mooi. €150.000. Ik denk, nou ja, weet je wel, dan kijk ik eens een keer bij een vergadering komen. En ach, ik denk dan jou ik een beetje een signaal dat je het ook wel wat menens binnen. Ja. Je kan er altijd wat praten en de waan en ik zul van alles. Maar ja, ik ben wel iemand van, ja, wie A zegt moet ook B zeggen. En als je er dan ook iets van vielen, nou, dan meid ik wie meidjes, zeg maar. Toen kwamen ze ook al met de vraag, kan ik nog een ruimteloze lening bij komen? Nee, dat wie pas later in de tier. Oh. Nee, toen wie het zo dat, dat ik in 2023 wist dat ik onderwijs wie om Kooi, het bedrijf wat ik zelf opzetten heb. In 2010. Ja, wij naar de vierdere na investeerder te brengen en vierdere groei te kennen te plak vinden. We hebben in touw een na investeerder. Op een gegeven moment groeien uit in Joskawai. Nou, je wist dat je vol in dat proces zit en nou, dat had een volle prototype vergen omdat we er goed verhaal konden te krijgen. Ja, en toen weet je in augustus dat ik al dusdanig vol even om mijn hoeken jongen hier. Ja, Pieter, de antwoord maar wat kwaad. Ja? ja, nou, dat ik mijn aard zitten gang en eens even hefken naar die stadion namen. Nou, uiteindelijk hebben we daarvan zijn voor 1,6 miljoen. Die kan stuk op schreeuwers was. 1,6 miljoen. 74 zitten we op, ja. Waarvan Telt even van die op. Graag. Ja. waarvan 150.000 in certificaten. Dat is bij clubcertificaten. En 1 miljoen in daadwerkelijke sponsoring. Nou, het zie je niet lang de namen bij je. En dat is dus een bedrijfsnaam. Nou, mooi cadeautje naar het bedrijf. Wat die volgende stap ingang. Ja. Ik een iets beetje. Nou, reken ze er aan de actie ik naar de concurrentietafel. Zo jongens, van u is bij hem nog net ouder komen die. Toen vernam je dat het vierde, het is gewoon een heel dossier om zijn stadion opleveren te krijgen. Uiteindelijk €34,3 miljoen alles op elkaar erop telt. Dus ja, ik vernam wel onkom, oké, ze maakt straks naar de gemeente hier daar. En toen wie het de zaterdag voordat de wedstrijd spelen wat zien wie het NEC voor de beker, de hele finale. Ja. Zeker. Ja.
Dat ik met de man zitten ga. En toen zoet de wijze door de gemeente. En daar wonen ze 6 miljoen euro chantelien. Maar ja, ze hier zelf ook nog 6 miljoen nodig. Nou, ik denk, nou had ik er inmiddels wel een dusdanig goed gevoel bij de man, bij de club, bij het verhaal. Ja, ik geloof er gewoon in dat dit gebeuren gaat te commanderen. En dit is gewoon, ja, dat kan bij de volgende groeistappen meid zien te commanderen. Maar het wie net toevallig dat je me ook al ziet. Want ze kwamen maar de hand niet hierbij daar in Drachten, Pieter. Jankend. Ik kan me voorstellen dat het voor Harry en Art dat het heel vervelend is om zo'n vraag te moeten stellen. Hè, die al wat onvielen komen. Ja. En dat is natuurlijk net dat doe je net graag. Maar goed, het wie wil de manier om het valken te krijgen. Ik vernam het al wat onkom. Dus toen heb ik 6 miljoen euro lening daar zijn. Ik ben nou haast op 8 miljoen, hè? Waarvan inmiddels 4 vervoermaak is. Dus in is dit nog geparkeerd. Maar wij, dat- we wacht staan nou op 8 miljoen. Ja, oké, maar dat wel weer... Ik ben nog bezig, toch? Ja, we zijn nog bezig. Ja, precies. Oh, sorry, geef maar even terug. Nou, toen gingen we dat dienen. En toen gang de gemeente die gang ik hoestag. Nou, mooi. Ik heb een fruit. Ik heb het stadion aanbouwen. En toen kwam Ladders Lamboy binnen. Nou ja, die vond ik al hier wat. En die ziet in ieder onderhandeling toen met RKC. En toen ik dat moment hier. Nou, dan scoorde ik die door hier. En Ladders en ik de eerste kennismaking. Ik zei, jongen, gast, teken je nou gewoon. Ik zei, dan krijg je straks een patiënt mij een selectiebiel kwam te stellen. En huppakee. En nou ja, toen ben ik daarna weer naar boven te gaan. Was hij die Arcape-song van... Nee, dat had ze zelf maar. Dat had ze al zelf maar. Maar dat is zo net Nee, daar zit ik net, Nou, nee, daar jeetje, zit man. ik net tussen. Ja, dat valt dus dan weer een beetje op. Gaan hier ik even opperen. Ik denk, dan moet er ik mooi voetbal komen. En dan mag ik zeggen dat je, nou ja, toch wel een beetje, in ieder geval in linkerrietje, meidwaan kennen. Dus toen als ik een 4 ton certificaten kocht. 5 ton. 5 ton? Ja. Vonden dus natuurlijk, ja. Maar dat wie ook een deel om klappen op te vangen, toch? Van Ja, sponsoren. Dat wie Nou net ja. alleen nog voor het spelen. Waar Cambuur nou is die groei in het naaie Joske. Ja, en dat gaat net vanzelf. Ik bedoel, je bent er al in West. Roelof Doik? Nee, nee. Nou, maar Nee, dat zit er straks. Ah, nee, ik wil vreed, maar ik hier een interview Nee, met Maar hij vindt een Ikea-stadion. Ja, hè? van Boeten vind ik het heel lelijk. Hij vindt het, maar- een IKEA-bouw. Mag ik dit even zelf lezen of hoe zit het? Misschien is het zelf beter even. Nee, ik vind van Boeten vind ik, maar dat vind ik wel heel veel een nije stadions vind ik dat heel lelijk. Maar van binnen, wat ik op de beeld zie, hè, en mijn heid had erbij gelijk die wie ik heel enthousiast. Dat van binnen liep het wie wel heel Ja, mooi. Maar ik hoef vreed, maar ik hier een lange interview met Noppert, dat roem wat u, toen ik jou nu aan pas kleren, dat is net. En jong had mijn vrouw naar koor, dus dan keek ik net. Die vrouw gaat naar het koor. Ja, dat is jongen. Ja, Nee, geen spreekoren, maar Wat voor koor? Wij zeggen er er niks van. het is een, Dat is ook wel hoe in mijn een modern koor. Modern koor. Oké. Dus ik ken het. Maar dat komt wel. Maar hoeveel laatst uitrekken uiteindelijk? Wat zitten we op? We zitten, nou ja, Pieter, ik zit op een dikke 8 miljoen nou. We zijn net Daar kleed. is er net goed teld. Nee? Nee. Want waar zitten we dan op? 4 verliening en 2,24. Ja, Dus dat is zo'n zo'n 24. Ja, hij telt die miljoen van die lening die misschien nog nodig is al mij. Wie gaat Sjen? Hoe Ik het lang? al ronde? Wie gaat Sjen waar het... Wat heeft nou in de notulen staan? Het exacte bedrag. 10.190.000. 10.190.000. dan hebben we het Maar dan hebben we een gat, ja. Want daar kom ik dus nou net op. En ik weet van, ik ken net heel goed rekenen, maar dit klopt Nee, net. dat Nee, dan is gaan we inderdaad, precies ja. vorige week. Ja. Ook Zie ik- gigantisch. ja, zie ik Nou, even. zo. Ja, doelpunten. Maar- En wij reageerden trouwens ik net op. Nee, maar jongens, hebben wij hier te krijgen mij een primeur. Ja. Krijgen we een primeur? Ja, je krijgt van mij een primeur. Nou, Ja, ik vanmorgen even aan even hoe gaan van, nou ja, ik viel de druk zelf ook wat daar nemen, wie kwam het in het stadion, wat hier ben erop praten. Ik zei nou, ik zei van de Bregen mij op 1 augustus moest het stadion oordroegen worden. van Wijnen wordt het oerdroegen naar het stadionbeheer. BV. Stadionbeheer BV. En op een factuur je het BTW, tenzij dat je daar afspraak moet maken ha. Met de belastingdienst of dan wel mij verwijnen, verlegde BTW. Nou, dat ran al hier oorzaken dat iedereen op dat moment dacht hier. Dus meer we de BTW moest voorsketten worden. Oh jee, maar BTW, dat is 21%. Hoe 14 miljoen euro. Oeh, Rekken jullie dat nog even uit? ja, dat is 12,94. 12,94 miljoen. Die komt in november komt die weer waarom. Want dan kan je bij de belastingdienst weer waarom vrije. Dat is stielijk voor 3 maand. Ja. Maar ja, het moest al even gebeuren, want die stadion moest wel daadwerkelijk oer. Daar zitten de vergunningen en alles ik in. En Cambuur hier zelfs geen 3 miljoen euro op twee lezen om dat te betalen. Nee, die hier net lezen. Nou ja, dit jaar vind ik bij de fase 1 binnen. Er binnen al die dossiers, dit wie er eentje van. Dus man nam je altijd op echt de ervan.
En uiteindelijk gaan we eerst nog praten over een bankgarage. Nou, dat lukte ik al net. Dus toen hebben we de Sint maken. En die komen 3 of 4 maanden komen die weer weer om. Maar wist dat zeker? Want Dat is het ideale scenario. Nee, dat komt weer weer om. maar dan moet toch gewoon BTW betalen voor in Ja, maar die Nederland? kost ik weer weer om voor je. Hè, Ja, maar waarom moet je nou eerst BTW betalen als je al weet dat je doet 3 Ja, dat is het rare, Geertje. En dat wie werd ze. Dus ik met de belastingdienst wil praten om een ruling aan te praten. Dan zeg je dat. Hè? Want je betaalt en ontvangen BTW is het verschil ertussen. Dat mij bijdragen Ja, en dat dat mij weer omvreden. dat weet ik. Nou, als je, en nou gaan ze hem dus eerst betalen. Nou, en dan komt er in oktober weer weer om. Maar dat hele bedrag komt dan weer om. Dat hele bedrag komt dan weer weer om. Die 2,94 miljoen euro. Dus dan ben we weer om bij Dan blijkt dat zo'n we- 24. En dan zitten we weer op zo'n 24. En dat is eigenlijk het bedrag. Wij stoot nieuwsgierig naar wie is het. Ja. Ja, maar En goed. dus dan een 1 miljoen in naamgeving, 1,24 in certificaten. Dat is ook iets voor de lange termijn. En 4 miljoen in lening. Maar de primeur, even kort samenvattend, jongen. Ja, De ja. primeur is dus dat Cambuur toch weer BTW betalen moest. Zij hier geen 3 miljoen. Nee. Ze hebben die bellen. Ja. Was toch 3 miljoen vastzitten. Ja. En in het ideale scenario, en dood is de gemakshalve vanuit, Die maar bij komt Cambuur wel weet je het nooit. Nee, komt bij wel om. Ja? Ja, ik bedoel, de belastingdienst die is er van op echter. Dus Oké. je moment Maar renteloos? Nee, 6% rente hebben we er over afpraten. En die doet me ik zeer ergens op een of andere manier. Want nou ja, dat viel wat raar dat dat binnenkomt. Maar ik ben helemaal gekke Hendrik te wezen. Nee. Zo is het. Maar hoe heeg wie er niet? Stel, het wie net slagen, wie er dan een wedstrijdje in Helmond Sport West en ogen een vreed in Jong Ajax en Joentje Roda? Ik denk dat we dan met z'n allen op 18 augustus biscuitjes Zielen West winnen. Wij winnen. Wij winnen, ja. Maar Ja. je Maar dat wordt niet stelt. Je kan niks zeggen. Je weet het toch van tevoren dat je die 21% BTW-betaling maakt. Hoe is het in vredesnaam mogelijk dat ze daar geen rekening mee houden? Nou, daar wie wel een scenario dat het gebeuren zou, maar daar wie ik een heel realistisch scenario dat je gewoon BTW verliezen. Zo gebeurt dat op in het vastgoed wereldje. Maar op een gegeven moment kom je ook in iets van een politiek speeltje natuurlijk. Hoe rint de druk wat op. Nou, oké. Maar toen maar. Dus wie hier kwam er een lijn en toen wij in Oostenrijk weer in Ja. Geert. Ja. En ik hier bezocht om het gewoon ik de komende week maar wat low hier te houden. Want ja, het is wat het is nou. Ik herinner ik net met de keer. Ja, nee, maar wij vinden het wel fijn dat ze het dan vertelt. Maar ik vernam ik dat de druk wat aannames Ja. is. Maar ik denk nog maar voor de bregen ermee. En spannender is dat Maar is Pieter, het. het is Ja. gewoon, het is een heel simpel gegeven. De kids het je beter aan u vertellen als dat low key te houden, jongen. Want het komt toch altijd uit. Nou, Maar dat nou is nog het. eventjes, Zij is het, dat- joh. Nee, dat ik is maak exact- eens even een berichtje, Rolof, sorry. Want de bedragen die vleenden hier is op tafel. ik ben Maar, al burg. jongens, het interview van Roelof de Vries, uw eigen Roelof Zoel, maar Robert van Persie. Dat had je zelf gedacht. Wat denk je zelf? Wat denk je zelf? Wat denk je zelf? Nou ja, het Sjoen, het interview van Roelof. Ja. Want dan heb je dus correct, maar Jocheningen verlend van AZ. Je bent chagrijnig, je bent van het field of vagen. En dan gaat de trainer, die gaat de catacomben in. En waar zit hij dan? Ja, er zit Al een man- grijnzend. Ja, al grijnzend. Nou. De reporter van Omroep Friesland. Nee, eerst gaat hij naar Jar Roels van NOS. Dan gaat hij naar Christian Wielaert van ESPN. En dan komt hij bij mij. Oké, en dan stel je de volgende vraag. Om eerlijk te zijn zit ik naar zo'n wedstrijd te kijken en denk ik aan de ene kant, jeetje, pijnlijk 9-1 en als supporter vind je dat natuurlijk vervelend. Maar aan de andere kant, we kennen ook jouw verhaal. We hebben het hele verhaal meegemaakt. We hebben ook al gezegd, we gaan het deksel op de neus krijgen. Dus ik zit een beetje in dubio. Aan de ene kant denk ik van, het is echt wel naïef. Dit kan eigenlijk niet op deze manier. Aan de andere kant denk ik, ja, het is ook wel heel erg leuk. En dat hoort inderdaad erbij. En uiteindelijk wil je beter worden. Zit jij zelf ook een beetje zo te malen in je hoofd? Of ben je echt heel straight erin en zeg je, we gaan gewoon zo door. We blijven 4-3 spelen. We blijven met die lage opbouw hoog druk zetten. We gaan er gewoon echt 100% zeker mee door. Wat denk je zelf? Ja, ik vind dat dus heel grappig. Ja, Doos Jospion, dat vind je net zo grappig? Ik vond het echt prachtig. Ik vond echt persoonlijk dat Van Persie er heel mooi op antwoordde. En dat hij gewoon authentiek, gaat van eigen kracht uit. Ja. Ik hou er wel van. Ja. Het vond ik prima. Leden we in alle realiteit vesten een tamelijk lange vragen. Wie een lange vraag? Ja, alleen Noord. Vond je hem dat? Ja, vond je hem met een lange vraag? Zus die van Persie denken, waar gaat dit heen? Waar eindigt dit? En dan zei hij, wat denk je zelf? Ja. Goed jongens, we zijn er aan toe. We gaan naar de stellingen. En de eerste is van Roelof. Roelof, als voetballer wie van Persie van de buitencategorie, maar als trainer mooi hij de fiets van George Ulte nog net strikt. Ja, ik ben het team Ulte, dus ja. Ja? Oké. Ja. Zo, hoe betekent je het altijd? Goed zo, dan geven we naar Andor. Tom Haaien had grut gelijk om dit seizoen te voetballen bij Almere City. Nee. Pieter, komt-ie. Ik juich hudder voor Pieter Jelle Stroelker, Tjoelker als voor Henk de Jong.
Dat is mijn maat. Beide eigenlijk. Ja, dan ben je mat kiezen, hè? Ja, nou, ik heb nou van Pieter Jilders juicht. Dus, No voor Henk? ja, absoluut. Goed schipper ja. van de duidelijkheid. Ja, dan gaan we naar Geert. Mark Diemers is een betere onvierder dan Nicky Soeren. Resoluut. Goed zo. Roelof, Robin van Persie moet gewoon vasthouden aan zijn eigen visie en action FC Twente Harakiri voetbalspelen. Ja. Ja. Andor, Tjen Rode JC, hebben we het woonskip voor het eerst in het nieuwe stadion. Nee, Zo. Nee? dat lig ik uit, Aasten. Oké. Geert, zonder Pieter Kooi hier het nieuwe stadion er neer kwam. Nee, never nooit. Dus ja. En dan, Pieter, als Cambuur Tjen Rode JC wen net witte scoren, dan keep je zelf wel een spits. Nee. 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 Dat is korte termijn. Dat is korte termijn? Ik heb mij op de lange termijn. Oké, en dat is meer gewoon zekerheid inbouwen en meer gewoon Ja. steeds maar in het stadion investeren. Nou, ik vind sowieso dat je de bedragen die ze al hier opschrijven. Dus, nou, dat is prima dat jij dan ook bij deze fase. Ja, er moest een kijk wijzen die het zes maar even erin waren te stappen. Zacht u drukt. Maar het zou natuurlijk machtig mooi wezen dat je de komende jaren meer draagvlak onder het geheel krijgen kennen. Iets was nou ook als Jost mij het aantal seizoenkaarten, wat bijvoorbeeld daarnaam is, skyboxen die het goed vult binnen. Ja, nou moet je daar gewoon met z'n allen volle en breedte onder krijgen kennen. De komende jaren. En dat, Pieter, is eigenlijk wel de essentiële stap in de volgende fase. lijkt klopt. mij. Want, Ja. met alle respect, Cambuur had zo'n mensenheugenis in dat Lietse stadiontje omheukerd. Met alle respect, totdat het net meer koer. En nou hebben ze deze geweldige accommodatie met mogelijkheden. Ja. Maar dan moet je qua organisatie echt klaar voor wezen. Vindt u dat Cambuur qua organisatie klaar is voor de nieuwe stap? Nee, maar daar ben ik gewoon wel heel goed. En nice dat Sintsies is. Probeer ik, sowieso wekelijks ben ik in contact met de heren. Tuurlijk, de eerste maar dat stadion is straks maar eens een keer daadwerkelijk opleveren worden. Nou, en dan is het al hoe dan ik een hele prestatie wat er stiert. Maar dan stiert er ook een stadion met 34,3 miljoen wat het kosten had, waarvan 28,5 miljoen financierd is. Dus hoe krijg je de financieringslasten naar beneden? Juist. Die ben gigantisch heeg. Naar de gemeente 6%, naar Bert van der Brink 6%, naar mij 6%. Nou, en nou 6% is net een woekerrente. Ik bedoel, wat voor onderpand hij? Een voetbalvereniging, een stadion. Nee. Nou, dus in het eerste geval zit ik er alleen nog in het stadion. Ik hoop dat dan een keer deel komen. Hè? Ja. Dan komen we daar. Nee, maar dus voor mij is dat gewoon een ik ga gewoon een stukje drang om ambities ik wie te meiden en ja, wat verschil te meiden in de wereld. Maar Jos er dan ook misschien in de toekomst een rol van diezelf? Had Cambuur het gewoon organisatorisch net op touw krijgt? Die rol had ik misschien al stiekem al een ambitie. Ja, Hè, tot het klankbord vind van ik de ook. man te Want wezen. al best wanden om mensen om die hinnen te samelen. Ja. Die dit ik zeggen, verstaan hebben van transitie. Maar, Dat is het. Zo. Nou, Geert, hier schrikken wij alle even. Zo. Als dat leert in Italië. dit hier ben net Transitie. Maar zo is het wel, want het is een transitieverhaal. hè? Precies, ja. Nou, ik zou dat ik voor me dat je de komende 2 tot 3 jaar zeker dat je in die transitie zit. Ik weet zelfs enigszins weet je wat het is. Ik ga het met Kooi mij maken met bedrijf opzetten. Hè? En dan zeggen ze de man ik wel eens, ja, maar dit is voetbal. Dit is voetbal. Ja, en ik denk dan wel eens, ja, maar het is ik maar gewoon een bedrijf. Nee. Hè? Nee. Natuurlijk. Nee, het is voetbal. Er zit emotie bij, helemaal weer. Maar als er iets bedrijfsmatiger aan Sjen, dan dat stukje probeer ik dan bij te brengen. Ja. En de binnen oerel in de organisatie, op financiën, op commercie. Ik en de RVC maakt zichzelf rustig gewoon eens in de komende tijd in de spiegel zien van jongens, wat is het ideaal plaatsje voor de toekomst? Ik vind dat het in een stichting heel goed regel is, met 4 certificaathouders, goed breedte erin, daar kan je nooit in ommin komen. Ja, en nou gewoon in de komende 2-3 jaar die organisatie verder eens op niveau brengen. En hoe zit dat nou oppakken? Want ik zei de hersen een aantal mensen om die hinnen samelen. Romke Kooienga kwam al vrij snel in de publiciteit via een Onder artikel andere. in de Telegraaf. En ik, Ja, Geert Vion ik mij naar de wedstrijd. miljoen is hij bij de wedstrijd. Wat aandacht door Hestel, hoe noemde ze dat? Een beetje badinerend Del zeiden we? Nee, Dat bent al een moeilijke woorden, Geert. Ja, transitie, badineren, Ja. best wel in vorm, Geert. jongens, Ik zou je helpen, Geert. uiteindelijk, je komt in het oude waar je in het najaske qua stadion, dat biedt je mogelijkheden om die volgende stap met te meid zien. Maar er is nog wel werk aan de winkel. Ja. En ik als organisatie, het is net meer, ja, sorry, maar het Cambuurplein, dat is bij al hun mogelijkheden. Nee. Maar dan zien gewoon naar je mogelijkheden. Zo naar die jeugdopleiding.
Hoe Frederik dat al hartstikke Sjoerd mooi is- steen had. Ja, en Sjoerd ik vooral eventjes naar een trainingscomplex bijvoorbeeld. Ja, maar Want dat is echt ook een nog zoiets vraagstuk. dat, Daar zullen we de komende 2-3 hier... nou, het is net elke week dat Harry mee achter de contour zit. Maar daar praat ik met die man over. Natuurlijk, maar dat zeg zeker een mooi trainingscomplex komen. Maar zit hij daar dan achter de broek? Nou, nee, maar, eh, nee, dat zal Harry nooit doen. Nee, en nogmaals... Harry is Harry van der Zee. Ja, maar directielid. ik begreep hoe vervelend het is dat de vragen die ze stellen moesten om het clear te krijgen, dat was net. En nu is het omgekeerd. Ik denk met die man mee. 16 oktober. Maar nou wie is toch ook in het verleden sponsor bij Heerenveen? Kooi is sponsor West bij Heerenveen. Ja, maar nou niet meer. Dus het bedrijf Kooi had Ja, sponsor West. maar goed, daar is toch wel iets mee te krijgen, toch? De marketingafdeling, ik ben ervan meestal in hun kracht zetten. Ja, maar waarom is er nou niet meer sponsor bij SC Heerenveen? Nou, ik denk dat dat goed is, omdat je probeert iets meer joch te zetten. Want het verhaal gaat ik zijn eigen leven. Dus in 2020 en 2021 gaat het bedrijf Kooi, met de marketingafdeling van Kooi, de keuze maken om Heerenveen te sponsoren. Vervolgens weer in 2021, toen ben ik zelf weer rondtreden als CEO van het bedrijf. En een van de redenen wie dat Kooi gang van centrale aansturing drachten wij naar decentraal. Kooi zit in 9 verschillende landen nou met eigen vestigingen. En je gang erin dat je in die landen directeuren noemen nam. En dat je dus een decentrale aansturing gang. Dus meer afstand naar de directieteam daar. En in de landen zelf alles regelen. Dus operatie. Maar ik maak alles. Ja. Nou, en dan krijg je dus ik dat het marketingbudget, wat doe ik, in eerste instantie gedeelte of jouwer opsplitst hoe de landen heen. Dus Duitsland, Frankrijk, internationaal. Ja, het land dat is minder. Dat wordt opknipt. Nou, dat betekende vervolgens dat bij Heerenveen van de 80.000 die kooide toen dat het weer omgang naar een 20. Nou, daar baalde Heerenveen van. Nou, dat mij, dat is een goed recht. Die baalde ervan dat het weer omgang naar een leger bedrag. Martin Koopman. Die baalde ervan. Die Dat wie toch de man best net zo goed mee op zitten. Dat is de commercieel manager van Heerenveen. Ik ga nu sprake, er waren mensen niet net aan deze tafel zitten. Maar in ieder geval Heerenveen, nou, die moeite om daarmee om te gaan, zeg maar. Nou, hier in zijn geduld gaan, dan win je later misschien wel weer in het jas gegroeid. Want Kooi is vanaf dat moment nog steeds 50-60% per jaar groeit. Dat geduld is er even net best. Nou, ik ben weer omtreden als CEO. Ik kwam in 22 met Cambuur in aanraking. En er wordt nou misschien wel zijn Heerenveen hier graag Pieter behouden wordt. Dat ken. Maar waar zei dat Pieter dat wil? Want dit is op eigen titel wat ik hier al die dingen. En was het bedrijf Kooi die hun eigen keuzes maakt. En dan maken ze heel duidelijk een onderscheid in. Hè? Ja, van, dat is er de persoon Pieter Kooi en het bedrijf Kooi. Ja, maar dat zei ze toch ik. Ja. Ja, ik dacht dat het bedrijf Kooi is ook Pieter Kooi. Nou ja, dat het seizoen wordt, dat begreep ik. En als er sign is van we pompen 10 miljoen op wat voor manier dan ik, op wat voor bedrag dan ik in Heerenveen, dan hier dat ik gebeuren natuurlijk. Zo simpel is het ik. Ja, maar wisten we wat het is, Roelof? Zie koen ik net bieden wat ik bij Cambuur wil vinden koe. En dat is? Nou, dat is deze plannen en ambities van de komende jaren. Ik vind deze fase waar Cambuur nu in zit, ja, vind ik gewoon machtig mooi. Gewoon de fase van een man of 20 naar 40, 50 man groeien de komende jaren. En de rest wel 10.190.000 euro verroer. Die komen ook wel weer waarom. Uiteindelijk is het 1 miljoen sponsoring en 1,24 in certificaten. En die certificaten houden hun waarde ik wel. Want hoeveel van die 10 miljoen, hoe snel weer waarom? Wat ik die 3 miljoen had. 2,24. Dat is fots is, maar dat stekst echt. Dat zit op het stadion. En dat Maar zijn die neonletters. certificaten die natuurlijk ook een soort van weer de behouden. Ja. Certificaten is weer oerdragen, is weer verkeep, jongen. Ja. Hoor. Maar is dit Eventueel. de economische cast of zo? Nee, Ik ken er niks voor voetbal. Ja. Nou, laten we dan even voetbal hebben. Nou, ik vind dit wel redelijk cruciaal. Ja, Pieter wil nog één ding zeggen. Dus Heerenveen koe in die zin, ja, wat kan ik verweten? Die koe mij net bij de week in stadion namen. Abel Lensen wonen ze er graag ophouden. Nou, bij mijn maten van mij, die hadden gekeken over mij. Die zeiden, nou, we hebben nou 12 voetbalstadions in het noorden die vandaan binnen naar voetballers. Eén is de allerbeste en één is de allerslechtste. Ja. Maar dat zie ik me dat net bieden. Nee. Maar ik vreeg me wel af wat hij dan wat hij beweegt. Want zo bij sommige mensen... Wat is dat al afregist? Ja? Waarom stapt dat dan? Nou, ik begreep die vraag wel heel goed. Maar je intrinsieke motivatie en gewoon een drang om wat verschil te maken zien en impact te maken zien. Ja, maar door verzinnen is het toch echt gewoon, hoor. Want Jan Rietstra had ook altijd een heel soort yield on Cambuur, maar uiteindelijk echt wat de man er zelf echt beter van. Dan krijgt hij gewoon 6% rente. Oh, maar Gerre, dat is één ding. Die keer ik best wel even niet spreken wil. Als iemand oors het gewoon voor een lege percentage van miljoen nemen wil, graag. Heel graag. Vind ik helemaal prima.
Ja, Dan maar die terug naar 9 die, letters van Kooi weer van het stadion. Nee, hoor. dat stadionnaam, dat stiert. Nee, maar terug naar die- maar Die oren, ja. terug naar die beweegredenen. Want als je bij Van Seumeren is gewoon een diehard FC Utrecht supporter. En die Ja. had een heel soort yield en die stopte gewoon een heel soort yield Ja. in. Maar volgens mij bist ook net een diehard Cambuur supporter. Nou ja, als je, ik deelt van mij. Ik ken Van Seumeren via net. Ik weet niet hoe die er precies in zit. Maar ik weet wel wat ik hier nog viel bij Cambuur. En de groeifase, wat zij nou erin gaan, vind ik machtig mooi. Ik geloof erin dat je, maar dat is je prima. stevig groeien kennen. En ik had er gewoon zin in om daar een stukje bijdrage aan te leveren. Helder. Roelof, even wat oors. Is Heerenveen, want daar wies van de morgen wies bij het pasmoment Ja. van Robert van Persie. Ja. Nou, laat ik eerst beginnen bij dijzelf. Ja. Bist je zelf een beetje hersteld van de vernedering? Ja, nee, ik hier er weinig. Stelt hij het van nederig wat dat betreft. Ja? Ja. Dat wie wel een soort van absurd hoe het ging. Want je zit in die eerste helft te zien en die echt een leuke eerste helft. Zie je gewoon een heel soort kansenvat. Ik zou in mijn commentaar naar die 2 naar dik 20 minuten. Of dit wordt 10 of dit wordt 4 of 5. Zo'n wedstrijd wie het een beetje. Wat denk je zelf? En toen. Dit had hij, die mooie. Dit had hij. Voor de grapjes van de forum betaald. Dat is wel leuk, hè? Ja. Ik denk dat is er nog wel een keer een strijd om. Wat denk je zelf? Ja. En, maar joh, die tweede helft, dat weer natuurlijk compleet absurd. Wat hoe dat omdraaide. Ja. En elke onval van AZ wie een kans, dat weer natuurlijk bijna belachelijk. Ja, maar Van Persie speelt met Heerenveen Ja, natuurlijk heel leuk voetbal. Het is heel aardig om naar te zijn. Zeer onvallend. Maar misschien kun je dat wel, want in de mindere goden, RKC Waalwijk, NAC Breda, dan neem ze maar op. Maar net in een AZ. Of misschien ook net in FC Twente. Hij zou morgen. dus van wel. Ja, dat hebben we zien. Ja. Maar nou zei hij ik van ik ben Ik grutsig zelf. op in spelers. Ja. Ik vind eigenlijk zelf, als je bent pas grutsig als je krijgt woen hebben met 3-0 van PSV. Nou ja, Je bent net grutsig als je krijgt nog een nieuw verlenen van AZ. Misschien juist dan. Dat je Grutsk op zijn wijze kennen. Nou, dat zie ik in die vraagstelling van mij, die lange vraag. Wat een onderdeel is van een heel minuut interview. Maar dat dubio is er. En ik denk dat hij dat zelf had. En dat joeg je letterlijk wel een beetje ta. Wat doe je? Je wil een spectaculair voetbal spelen. Je wil een leuk voetbal spelen. Je wil het publiek vermijden. Nou, je begint het seizoen. Je begint met een bepaalde opstelling. 4-3-3. Met een opbouw die altijd leeg begint. Ze willen daaronder uitvoetballen. Werd er ik ben altijd technisch worden. Maar dat is een wijze waarop hij voetballen wil. En daar zit het hele team achter. En dat was het 3 maanden lang. Maar dan kun je concluderen, dat had hij van tevoren wel zijn, daar krijg ik wel eens een keer het deksel op neus. Ja, dat snap ik al even. En Maar dat na kregen ze 4-4 nou. naar 4-4 hier, ik zei iets gewoon. En tot hier en niet verder. Ja, maar hij Of zei... net, Pieter? Ja, Doe ik trapen ze dan altijd door de reling heen. Ja. Nou ja, Ook rechtsback hier. natuurlijk vinden dat hij ik wil graag wat meer zien wil. En dan zei hier ik echt wel eens een keer wat lang, als het koer wat meer die lange baljan kennen. Dus ja, maar ik even toekie wijzen. En dat winnen ze bepaald net. Nee. Maar is het dan naïef, jongens? Een Andor, Geert, hoe zorg je hem er nou? Ja, het Cambuur is- had ik wel eens verlenen, hè, met Jochen 0 van Ajax. Ja, het 10-0 van Go Ahead Eagles. Dat betekent het einde van Rob McDonald. Maar ja, dat is historie. 6 keer Hilderim Zes keer. van Go Ahead Eagles. En die Goed. werd toen kocht door Heerenveen. Ja. Zitten Hij dingen veegt zo altijd naïef weer. Maak je die verhalen? Wat vind je? dat die, als je naïef, ja, er zit een vorm van naïviteit in. Ja. Want ik ben wel een beetje met Arjen hier. Als het dan 4-4 wordt en je zuggen zo links en rechts aan je voorbij gaan, dan denk ik, nou neem ik toch even een paar maatregelen dat dat even op hoort in deze wedstrijd. Ja. Aan de andere kant vind ik het wel prachtig hoe hij in principe in de materie zit. Dus, jongens, wij gaan voetballen en we krijgen een keer het lid op een oors. Het zij zo. Hij hield van tevoren nekkel onkundig, hè, bij zijn perspresentatie. Ik vind dat wel mooi, dat hij dat doet. Het is ook wel mooi, want de voetbalverhaal is natuurlijk lieke opportunistisch als de pers. Ja. En hij bleef bij zijn principe. Ja. En daar kun je van alles van vinden. Maar Maar ik kan me nog herinneren dat we hier aan tafel zien dat Ajax maar 8-0 of 0-0 won van Cambuur. En dat ik zei, Henk hier er nou eventjes een extra verdediger bij gooit. En dat zie ik, ik wil het. Ja, nou, maar doe dat nou. zeg ik binnen zo'n Maar- wedstrijd, want dan zegt het, nou, Fjouwer hier zegt het eigenlijk wel gebeuren. Nou ja, naar die 3 doelpunten naar rechts, die 4 wien. Toen dacht je, jongen, Maar de vraag is natuurlijk nou, want Doe heeft bij het persmoment geweest, Ja, van ja. zal hij nog enigszins dingen aanpassen voor de wedstrijd in FC Twente? Wat denk je zelf? Wat denk je zelf? Hij past hem net hoor. Nee. Nee. Nou, hij zei wel op bepaalde punten. Zijn we daar wel mee bezig en gaan we daar wel wat dingen aanpassen. Maar Maar wat- opstelling voor dat Guillermo van Utrecht kon deed nog altijd Maar plezier. nou eventjes naar het lijkt maar de uitviering te krijgen. Hè? Want Ja. hij wil iets. En wat hij wil... 7-5. Nee, 7-5.
Hij zei dus, elke keer bij de opbouw hebben we de beelden weer omsjoen. En wij komen elke keer in de opbouw in de problemen. Als een kans in kregen, Ja? dan kwam het omdat we in de opbouw in de problemen in. En dat wilst op dat deel van het veld, bij heel tieten, maar zo'n man, zie 4 man van AZ spelen. Ja. En toch kwamen we heel tijd in de problemen. Juist, dat het- En dan, we zagen steeds de opringen. Maar we vonden ze niet. Keulen, geef die bal eventjes wat meer aan de linkerkant. En niet door de as van het veld. Al die zulke soort dingetjes. Nou, en daar is hij dan weer maar on de gong juster in de nijbespreking. Beelden bij Sjen. En ze pakken dat heel goed op. En dat geven we dan zien FC Twente. Nou ja, Oké, dat maar is dan is verhaal. het- Maar ik zeg, die Ja. Kersten en die Bogniewicz op een bepaald moment close in beeld. Nou, die zien te janken. Nou, dat Ja. zou ik dus zeggen. Maar dat- wat Kersten doet en bij Bok zulke Davies, spelers? nou 2 spelers die dit spel was to spelen was spelen kennen. Kennen die dat wel? Want die binnen onder de bal. Misschien, ik vind Bok Davies vooral na zijn blessure van Oorlog niet echt een stuk minder binnen. En maar het allerslimste is toch eigenlijk dat het verdedigingstrio, die staan op een Hij zei middellijn. dus van ja, ik praat wel even met hij. Hij zei dus van ja, dat kan hij gewoon. Kersten en Bok Davies zijn echt hele goede voetballers. Ze zijn volle betere voetballers dan je op denken. Die kennen dat. Oké. Nee, maar het probleem is wel. met dat centrale verdedigingsduo, ze zijn te traag. En ze staan op een middellijn. Ze hebben een romte van 50 meter achter hun. Elke lange bal, het wie echt pupillenvoetbal. Ja, toch? Gewoon en maar onvallen. En ze kunnen heel leuk ballen, maar als ze de bal kwijtraken, lange bal eroverheen. Maar dat is wat Roelof zei. Bogniewicz had na zijn blessure nooit het niveau meer helft van daarvoor. Nee. Hij is totaal net wendbaar, totaal net snel. Nee. En inderdaad, in zo'n wedstrijd komt dat dan bleer te lezen. Maar toch ben er genoeg mogelijkheden om die bal uit te spelen. Side van Persie. En als hij dat gewoon doet en dat kan hij, dan spelen ze er onderuit. En dan, nou ja. Ja, dan maar is ja, de vraag dus altijd dat in die kind. Jongenien, je moet het echt gewoon ownen, hè? Ja, maar jongens, gewoon ownen. op Wat z'n- zei ze dan nou? Ownen. Je moet ownen. Je moet Je ownen. moet je is- gewoon wat is ownen. ownen? Maar wat is de impact, denk je, van zo'n nederlaag? Want ja, je verliezen, maar het is slimmer als maar 1-0 verliezen. Nou ja, maar ik vind wel terecht. Ik bedoel, haar je visie beet. Ja. Hè? En Wel mooi, hoor. en leer ervan. Ik maak er wel hoor, ik hou er wel van. Maar ik moet ik eerlijk zeggen, de wedstrijd hier kan nog net meer opstaan. Ik hier daarvoor een orenwedstrijd zien. Ik in het noorden van het land. Ja, dat is Oh, wel wat Feyenoord. Feyenoord, man. Dus die 2-2 van Wilhelmsson. Die- Dus die- daarna ga ik de muziek maar even omzetten in mijn bark en een Berenburg in Skokken. Ja. Ik moet dit maar even zetten verwerken. Ja. Maar als het Feyenoord al die kansen gewoon benut hier, Oh, dan het hier is is er wel echt zo eens hier. Bijzonder, hè? Ja. Mij nooit meer wij aan. Maar ja, doe maar. Dat gebeurt ik. Maar het was dus wel vrij logisch, hè, wat Van Persie al eerst zei. Er was wel één ding wat me je opvoelt in al die interviews die Maar hij deed. Wat wie bij dan? Bij de NOS. Dat hij de suggestie opwekte alsof Meesken het Ja. leuk vinden soer Ja. dat Robin van Nou. Persie en Jereveen verliest. Dat wisten ze dit net, maar daar ga ik Nee. hem dus naar vregen. Oh, En daar waar ga ik kwam een dat instatie- bij? Daar ga ik een instatie van gelezen. Oh, Dat wist je echt net. Dit is dat is dat het de opzetten is. Maar echt mooi dat er op je staan door echt respect. Zo. Ja. Genoeg geslijmd. Maar Lid dat hij- instaatje maar gewoon nee, zeggen. hij zei, dat praat Arjen. Hij zei inderdaad dat er gewoon mensen binnen die het fijn vinden om te zien dat het mis met hem gaat. En dus dat zei Ando correct. Komt hij daar correct bij? Nou, omdat ik denk dat dat zo is. Dat is een gevoel op basis van, wat is het, nu al een jaartje of 25 in de voetbalwereld. Ja, weet ik hoe mensen denken. Mensen spreken dat niet altijd uit. Maar goed. Mensen dan lekker vinden dat het even wat slechter met je gaat. Ja, dat gevoel heb ik. Maar dat is ook helemaal niet erg. Nogmaals, het raakt mij niet. Het boeit mij niet. Alleen, ik denk wel dat het zo is. Ja, dus als ik zeg, aha, 9-1 lekker voor je, dan zeg je van ja, dat verbaast mij niks. En ik zeg ook helemaal niet dat iedereen die aan gedachten heeft. Want er zitten ook genoeg mensen tussen die dat niet hebben. Maar er zitten er ook zeker een aantal tussen die dat wel hebben. Je kent je Pappenheimers. Nou ja. Zo zeggen namen en rugnummers, maar... Nee, maar ja, nogmaals, ik denk dat het zo is. En ik spreek het uit. En voor de rest doet het me ook niet zo heel veel. Ja, is toch apart, toch? Wat was er zeggen? Nou, deze die kan bij mij ook wel binnen. Ik herken je er echt best wel heel vol in. Oh ja. Ergens ga ik op een of andere manier, en dan zul je er ook wel lachers op je gang krijgen, maar ga ik mijn carrière van hoe dat Ali Bikoy ik deel zet naar die 14 jaar dan. Ik wil zien als een soort van topsport carrière. Hè, wat echt wel diepe down kent had, bijna fiets, klanten die de rekeningen net betalen. Iets wat gewoon echt even compleet zin zit. Hè, en uiteindelijk had het je grote hichtes gebracht en een grote succes opleveren. Ja, en ik herken dat gevoel van de topsporter wel heel erg. Dat er altijd een groepje is die het gevoel jouwt. Dat zie ik wel graag op een backshow gaan. Ik ga het Ja, maar dat hij het Nou ja. misgunnen. Ja, precies. Ja, nee, maar, precies. Ja, ik snap het. Eh, Ja. Ik moet je toch even onderbreken, want jongens, het is er wat hier voor. Oh. Oh. Ja, Ja. het bloedstollende Nou. speeltje. Nou jongens, let hem maar Ik wil jaren. de eerste vraag wel stellen.
Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is zelfs de vraag. Waar had ik om de telefoon? Je mag je vragen stellen en die willen dan beantwoorden met ja en mij nee. En de eerste vraag is van Pieter. Pieter, stel maar een vraag. Ben je voetballer West? Ben je voetballer West? Ja. Ja. Nou, Oei, voetballer West, hè? West, dus net meer actief voetballer. Dat is de tweede vraag. Ja. dat is dus de tweede vraag. Ben je nog steeds actief als voetballer? Ja. Ja, nog altijd actief als voetballer. Geert. Nee, Geert. ik was zo graag. Ik denk dat ik het ook al weet. Ja, ik weet. Wisto Michel Flap. Jazeker. Ja! Ik wist het oprecht net, maar het is mooi Twente, Ja, ik Heerenveen. ga er even ontacht. En ja, we hebben het regelmatig. Ze zeggen, een Michel, ik wil wel eens uitnodigen. Dat komt er dan net. Dus ik denk, nou ja, Zegt hij iedereen altijd is nee? daar. Nee. En ik ken Michel die nooit. Flap, Ik ben nooit speler een van, snake. van FC Twente. Dag Michel. Hey jongens. Hey. Hoi, hoi. Jongen. Ik ben heel benieuwd, Michel. Hast u de wedstrijd AZ Heerenveen jongen? Ik heb stukjes gezien, want wij zaten eigenlijk nog een beetje in... ik had zelf dopingcontrole na de wedstrijd, dus ik was wat langer bezig. Maar ik heb wel stukjes gezien, dus ja, die 9 goals die heb ik wel voorbij zien komen. Ja, precies. En jullie hebben natuurlijk de wedstrijdanalyse ook al gehad. Waar liggen de zwakke plekken van de Heerenveen? Hoog druk zetten, denk ik. Ik denk dat jullie hoog gaan druk zetten. Nou, er zijn wel wat zwakke plekken. Ja, als je goed druk zet, dan liggen daar zeker mogelijkheden, ja. Ja, dan is de fruit dat toch mooi voor jou makkest. Als het een beetje mee zit, zoals bij Troy Parrott, het zou heel mooi zijn. Ja, Kun je wel beginnen morgen trouwens? Ja. Ik weet eigenlijk eerlijk gezegd nog niet hoe wij gaan starten, jongens. Dus ik heb geen idee eigenlijk. Nee, maar ik begreep dat je afgelopen weekend nog niet kon beginnen, toch? Omdat je nog niet fit genoeg bent? Nee, klopt. Ik had afgelopen week wat hamstringproblemen. We hebben natuurlijk deze maand 7 wedstrijden. Dus ja, daarin wouden ze eigenlijk niet heel veel risico nemen. Dan afgelopen zaterdag ging de wedstrijd niet zoals we gehoopt en verwacht hadden. Dus ja, dan wil je zelf daar nog wel een rol van betekenis in spelen. En dus ja, ben ik er eigenlijk nog opgekomen. Ja. Maar als het ook- En ja, nu is het ook al wel weer een stuk beter. Dus ik kan zeker spelen. Goed zo. Maar als je dan naar die wedstrijd zit te zien hè, van AZ en Heerenveen. Dan is natuurlijk er is ooit voetballer West bij Heerenveen. Ik nog een beetje supporter. Doet het ook een beetje zeer als ze dan zou verliezen? Nou, ik moet zeggen, ik vind het wel, want ik kijk elke wedstrijd bijna van Heerenveen. Als ik kan natuurlijk. Alleen, ja, op een gegeven moment als ik zelf in het veld zou staan, dan zou ik op een gegeven moment wel een beetje een bepaald godverdomme, nou ik mag het even een beetje hard zeggen. Een beetje potverdomme in mijn lijf krijgen van, tot hier en niet verder, weet je. En Ja. natuurlijk heb je daar jezelf er ook mee, maar ik denk dat het toch ook wel een beetje bij jezelf zit van, ja, ik wil geen vernedering krijgen. En wanneer wie dat punt dan? Wie dat bij 4-4 ongeveer? Bij 4-4? Dan is dat zoiets. Ja, dat is eigenlijk wel de uitslag dat ik een beetje in mijn hoofd had van nou 5-1 tot hier nu is het wel klaar, zeg maar. Kijk, je kan uitgaan van eigen kracht en ik vind het mooi ik merk dat het leeft. We willen voetballen, we willen mooi aantrekkelijk voetbal zien. Nou, dat is natuurlijk ook wat Heerenveen wil zien. Dat vind ik erg leuk om te kijken. Alleen ja, je merkt dan toch als je toch het niet voor elkaar krijgt, ja, dan wil je er niet met 9-1 afgaan, lijkt mij hoor. Dat zit niet bij mij in ieder geval. Ja. Maar Gould in supporters had dan ik een beetje Michel op zo'n sneurtejoen. Nou, ik moet zeggen, dat valt wel mee. Maar ja, ik heb wel... Ik bedoel meer als ik naar mezelf kijk, als ik daar zelf zou staan, dat zou ik niet heel lekker vinden, nee. Nee, dat snap ik. En hoorde je hem dan bij FC Twente er nou ook rekken mooi dat Heerenveen wat verhoor je zal? Of ja, wat denk je zelf? Ik hoorde van dat na de wedstrijd dat de trainer zelf had gezegd dat hij gewoon wel blijft doorgaan met wat hij doet. En ik moet zeggen, uiteindelijk vind ik ook dat dat moet. Alleen ja, ik heb zelf ook al, zoals ik zeg, ik keek vaak zelf ook naar de wedstrijd. En dan zie je wel, van als het dan misgaat, ja, dan is het bijvoorbeeld wel open. En daar hebben ze nu tegen AZ wel... Ja, daar zijn ze wel tegenaan gelopen. Dus wij zijn ook best wel een ploeg die wel goed druk zet. Natuurlijk met de grondvesten erachter. Dus ja, ik ben wel benieuwd hoe ze dat gaan doen. Maar dat zien we morgen allemaal. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, dat is dan mooi. Maar laten we eerst nog even kritisch wezen. Want ja, leuk en aardig Michel. Jim Helly voor de Champions League. Maar Jim had maar 4 punten nu de eerste 4 wedstrijden. Dus bij Jim gaat het ik net al te florissant. Nee, je hebt helemaal gelijk. Nee, we zitten op dit moment eigenlijk een beetje in een fase
dat elke schot op goal via aangeraakt wordt en dan erin gaat. Wat moeilijk doelpunten maken. Ik vind dat ons veldspel er wel gewoon goed uitziet. Het zit, ik wil niet zeggen dat het tegen zit, want dat vind ik niet. Ik vind dat wij gewoon door moeten gaan. En dan weet ik zeker dat wij met de kwaliteit die wij in de groep hebben, dat het vanzelf gaat zoals het moet gaan. En we hebben ook geen makkelijke wedstrijden gehad. Het zijn gewoon goede tegenstanders. Dus ja, ik verwacht dat het gewoon gaat lopen. We hebben zoveel kwaliteit in de groep. Dus ik heb daar volste vertrouwen in. Maar ik ben het mee eens. We staan er niet voor zoals we hadden gewild. Nee, dat snap ik. Nou, eerst dus morgen, dan de wedstrijdje in FC Twente. Maar na je weekend, dan is het flappie op Old Trafford. Glory, ja, dat is wel kicken, hè? Ja, toch? Dat is toch fantastisch? Ja, dat is echt dat is fantastisch. Ik bedoel, we hebben een loodzware loting. Maar wel geweldige wedstrijd die je gaat spelen. En natuurlijk United uit, 2 grote Turkse teams thuis. Olympiakos uit, weet je. Het zijn gewoon geweldige wedstrijden die we gaan spelen. En daar kijk ik wel ontzettend naar uit. Maar ja, natuurlijk United uit, dat is wel een flappie op Old Trafford. Hoog druk zetten. Hoog druk zetten, ja. Hoog druk zetten. Matthijs de Ligt onder druk zetten. Ja, nee, dat is natuurlijk wel een droom. Ja, dat is een droom. Dat vergeet je nooit meer. Nee, dat snap ik. En dan dat vergeet je nooit meer. Die directe zinstander wordt dan of de Ligt of misschien Mazraoui. Beetje vanaf links. Ik weet het niet. Ik zie nog waar ik ga spelen. Ik hoop wel dat ik ga spelen. Maar dat zijn wel de potjes die je graag start. Want ik bedoel, ik ben ook tegen Salzburg gespeeld. En dat tempo en dat niveau, dat vind ik prachtig om tegen te spelen. Daar word je echt uitgedaagd als voetballer. Ik zoek van een week even eerst de wel, Michel. Want leuk en aardig Heerenveen. Maar Manchester United is belangrijker. Ja, maar het is ook wel een beetje zo'n ik wil niet zeggen valkuil, maar het is toch de eerste wedstrijd die eraan komt is het belangrijkste. Hè? Het is heel cliché, maar het is wel echt zo. Want ik kan natuurlijk niet nu op mijn hoofd bij gaan hebben dat ik United uit ga spelen. Nee, dat was de eerste in Hollebed parkeren, zat hij er. Want sorry, hoor jullie dat, jongens? Sorry. Ja, ik zit in de auto, ik kwam van training, dus oprecht, de eerste belangrijke is oprecht de belangrijkste. En dat is nu eerst Heerenveen. En dan gaan we naar Almere. En dan zullen we maar eens kijken hoe we United gaan aanpakken. Goed. Ging Jan en Tineke ook mee naar Man United? Die gaan er zeker heen, ja. Die gaan er zeker heen. Nou, heel veel plezier. En dankjewel dat je even aan de telefoon komt voeren. Morgen. Tuurlijk, geen probleem, jongens. Oké. Hoi, Michel. Yes. Hoi. Ja, Arun Vreed, toen speelde Cambuurtje in Jong Ajax. Dat die dus die allereerste wedstrijd in het Kooi-stadion. Wacht even, dan kunnen we daar ook nog even... Dan mag ik even kritisch op wijzen, toch? Ja, hoor. Nou, dan ben je de nije Grutte man aan de kant van Cambuur. Dan word je stadion verneemt en dan ben je net bij de eerste wedstrijd zo wijzig. Toch het scootjeszielen notabene. Kan toch niet? Ja, blijkbaar viel dat voor mij belangrijker op dat Ja. moment. Nou, dat mag ik. En dan neemt het de Grutte man. Ja, ik chasseer een beetje. Hè? Ja, zeker. Maar wat ik zeg, hoe krijg je nou meer draagvlak onder dat geheel? Hè? Dat is een keer een stukje. Ja. En dat ook je mening. Ik wil zo jaren. Ik was er van tekst. Hoe krijg je dat nou al jaar? Ik woon die Grutte renteles en dat je niet naar beneden te krijgen. Hoe krijg je dat Cambuur nog meer in de breedte leven gaat? En dat ik dus Ik zeg Geert van president. En dat ik zonder zwaar naar het scootjeszielen ken. Ja. Nou, dat had een protte te maken met het traject waar snel inzetten hast. Wat de transitie neemt af. Ja, mooi. Ik wil, want er zitten mensen in die daar verstand van hebben. Romke Kooien gehakt neemt, maar wat kist er meer namen nemen die daar bij Stiepje? Mijn oud-collega's, Kees, Mimaatje en Erik, die sluiten bijvoorbeeld 16 oktober ik even aan. Dan geven we de directie zitten. Wie ben Kees en Erik? Dat ben mijn maat. Van Kooi. Als je de directieleden van in het Kooi. stadion komt, dan kan je ze leren kennen. Ja. En Erik en Kees heb mij in de directie zitten van Kooi. Ja. En die Dijs bijvoorbeeld even mij om even met die man hoe de strategie van de komende te praten. Daar leidt een plan voor de langere termijn, maar is dat al hier nog vers genoeg? Leven gewoon, hoe nemen ze dat? De olifant in de porseleinkast benemen. En dat is de haatsponsor. Cambuur had een hele loyale haatsponsor. Ja. Met Dijkstra Drijsma. Maar als het just naar de sponsorbedragen en dat verhorst je in hoe orenclubs, nou, dan valt er nog wel wat weens te beheljen als ik dat goed zeg. Hoe zit Lewis is de transitiemanager daarna. Zo. Ja, we moeten hem nog toch wat verantwoordelijkheden. Ja, precies. Het is net langer Robin Hood. Nee, uiteindelijk kennen zulke bedragen en zullen zulke bedragen ik omhoog gaan. En dat is ook iets wat nou ik met Dijkstra Drijsma bepraten wordt. En als je zegt wat er uitkomen. Wat vertellen ze nou dan? Nou, het is...
Ja, ik heb mijn eigen bedragen genomen. Ik vind dat ik raar om mijn bedragen van mijn oren te Nee, nemen. dat moest ook nergens zitten, maar dat de Cambuur is ongeveer. Maar bij Cambuur vind je... Bij benadering. Wat is het... Ja, wat is het wurg? Nou, Het uiteindelijk, shirt. nou ja, dat hing het er mij van als je. Ik bedoel, we gaan naar de Eredivisie, dan kerst een zo'n 8 ton, bloest in de eerste divisie. Ja, dan maakt dat richting 3, 4 ton. Sowieso een stap mee het te zit nou kennen. amper boven de ton. Ja, Iets maar beetje. er zijn meer mogelijkheden. Hè. Zaak daar van de week eens even mee Art en ik eerst daar even met mijn broer op praten. Hè. Die zit bij de KNVB. En Otto die zei van, en als nou die certificaten in een stadion, zoals dat bijvoorbeeld Ajax dat had. Hè, die hadden certificaten van die stoel, dan best u een soort van eigenaar van die stoel. En dan kerst ik naar Jong Oranje of de Fralië of wat er allemaal komt in het stadion. En dan kerst u dat certificaat keerpje. En inmiddels gaan ze bij Ajax voor €13.000 per stoel gaan ze over de bühne. En dan zal dat voor het net zo vier wezen. Maar stel je nou eens voor, du kerst die stoel in het stadion vanuit die BV, kerst certificaten van die stoel verkeerpje voor 2-3 bankjes het stuk. Als mensen daarom meedoen gaan en dan kerst op zo'n manier 2-3 miljoen schuld aflossen naar de gemeente of naar Mijta. Dan is die renteles dus kwijt. Maar in stoel, wie Oudoen vreet, die weer reserveerd voor... die net bezet. Nee, die wie net bezet. En want ik wie dus ook bij de wedstrijd van Cambuurtje in Jong Ajax. En toen drukte Sto Geert mij een briefje in de hand. Dit briefje. Nou, let hem maar zien. Ik had een station. Ja. Het station? Ja. Maar Lipperchen, maar wel. Oké. Collega Henk-Jan Dijk stuurde hem. Oh, Dijk die helemaal stuurt. Nou ja, het is zo dat Roelof de Vries die het nieuwe Cambuurstadion voortzet als een IKEA bouwbox. Want hier ze een stoel voor hem reserveerd met deze tekst. Rudolf de Vries. Rudolf de Vries. Ummer Friesland. Ja, mooi dienen nog. Ruben Sietsmaat. De vraag is van de afdeling pers van de Cambuur, is dit een leuke grap? Ik zei, dat lees ik voor. Ja, ik moest wel even, toen ik de fotootje voorbij zag komen in een groepsapp, toch moest ik wel even leidje. Ja, toch wel. Ja, want ik wilde graag naar het stadion daar, maar wat ik zei, ik moest het interview van Noppert. Ja, mag ik nou hoe heet Noppert of zit dat net op het schema? Zit net op het schema, maar ik wil eerst ik wil het even nu Cambuur hebben, want ik wil even... Maar wie lachen? Wie lachen? Nou, eerlijk. Ja, net altijd humor bij Cambuur, maar dit is een geslaagde grap. Maar ik zei eerst van, we krijgen nou eindelijk weer eens een keer het woonskip te jaren. En ik hier erop hopen, hè. Jong, speelt het Cambuur, Tje Rode JC. Ja, goed. Ja, de goal waar het uitgeurt. Vandaar ik mijn antwoord op de stelling kreeg. Ja, maar toch zou het van... We gaan net voor de eerste keer jaren. We hebben het al het Oren Vreed. Bij die Alkeurde goal. Ja, jongen. Oké, ik stel op de banken, maar net zo wezen. Die bal leidde nog niet in zien of het woonskip klonk als ze winnen. Dat is een heel lied tuintje. Ja, maar wel gewoon een training. Terug al. Ja, joh. We hebben hele mooie passen plakken. Wij zitten er, we shirten het mooi van boven en de zerst, het handje in. Door dit. Maar wat vond je van Cambuur verder? Ik vond het best wel een aardige wedstrijd, moet ik eerlijk zeggen. Maar ik vond Cambuur echt wel best aardig voetbal in. En in dat opzicht kun je er echt vertrouwen in hebben. Maar had je net scoren, win je nooit een wedstrijd. Alleen de woensdag is het in Jong Ajax B. Nou ja, het Ajax-spielertje in Jereveen met Ajax B, dan, wat wie dit dan? Ajax D? D, misschien wel. Maar van, er wie iemand die stut ze werkelijk met kop en schouders boven uit. En dat wie Mark Diemers. Ja, Mark wie fantastisch. Hij is ook al vierder worden. Door heeft mij de vraag stellen of dat terecht is. Ik denk dat dat terecht is. Maar kan hij ook wet herinneren? Want er wordt nogal wat van hem verwacht. Hij is liever hier net, dus dat zul je net... Maar dat was nou kijkt alsof de rest echt meuk is. Het is net meuk. Dus juist best Oranje Vreed, ik wist wel, dan komt er een bal, een crosspaas. Ja, en dan is juist Ottersen, die had gewoon 4 seconden nodig om die bal überhaupt goed onder controle te krijgen. En nou ja, het is wel een verschil. Het is een ongelukkige wedstrijd, dat kunnen we wel niet zeggen. Nee, maar goed, dan neemt de Ottersen nou. De Casquili is in principe de verste rechtsback. En dat is natuurlijk een prima speler als hij staat. Ja, maar Casquili is nog blesseerd. Ja, weet ik wel. Maar zo Diemers steekt er natuurlijk wel boven uit, maar de rest is ik net min. Het is toch best wel een aardig ploegje. Nee, maar wacht even. Dat bedoel ik. Een spits als Michael de Leeuw, met zijn ervaring, met zijn ondervinding, en die krijgt die bal op een presenteerbladje. Hij staat 1 op 1 bij de keeper en hij rast hem de trede ring in. Ja. Maar dan verwacht ik net van een spits als Michael de Leeuw. Die verwacht rust voor de goal. Ja. Maar we hebben nou een Nigeriaanse Ier. Ja. Maar dan is een zucht. Ik verwacht nogal wat van Afolabi. Het is wel een spits in transitie. Geertje weer maar hij moet fit worden. Hij is net fit. Hij zit Joen wel op de bank.
Hoe lang ken je mooi dan? Dat zie je minuten een kwartiertje. Ja. Oh jee. Krijgt als Ilias Alhaft, Orgen Vreed. Ja, die overigens wel iets van zijn Ja. Klopse Shelly. Dat is een goeie voetballer, hè? Dat maar wie die dat vaart dat weet hij ik nog naar FC Noah ging. Dat Nou, is ook ik nog wel Ja, redden. bij Rotterdam of jou, ja, maar bij Ook Cambuur- Sijs. Oh, Sijs. Oh, ja. Wat een vallen Sijs? Ja. Maar hij had die het nodig. Ja, en dat hield ik voor Alhaft. En Doe heeft hem al afskeuren. Waar? Afalabi. Nee, hè? Nee, Ja, zeker niet. Nee, Terwijl ik ik hier- links zei toen, dan komen ze om maar een Nigeriaanse spits. Die het bij Kortrijk maar 1 doelpunt maken. Oh, nota ken ik die nog net op een flaten betraapje. Dat heb ik inderdaad zijn en dat klopt ook. Ja, Ja. maar er ziet een toontje, jongen, was dat toen Nou zei. ja, maar dat is pure invulling van die kant. Maar we staan zo aan het einde van het seizoen. Dat is Precies. toch wel interessant. Dat is belangrijker. Maar ja, ik weet, dat weten we net, dat weet je niet. Wat Dan denk heb ik je geen zelf? glazen bol. Ja, nee, maar wat denk je? Nee, wat tikst ook. Maar het enige wat we wacht ook even, weten, dat is Nou, in de stel, lijst. ik vind, oké, ja, dat is gelijk, Pieter, dat is gelijk. Nee, ik wil Ik wel vind wat top doen, 4 van ons, Ja, hè? Ja. Do, als nieuwe transitiemanager, Ja. de Benjamin terug. Ja. Als het top 4 net slaagt. Nou, ik vind qua voetbal, vind dat 8e plak, dat zou wel hartstikke mooi wezen. Ja, nou praat gewoon Henk en... Nee, totaal niet. Nee, totaal niet. Nee, ik vind, en mij nou, dat is echt wel een goede selectie. Dus dat 4e plak, dat ken ik prima. Maar ik zie ook net raar op het moment dat het 8 of 9 is, als die na-competitie mee helpt. Ik hoor. Maar ik vind zelf best wel heel belangrijk, en dat klinkt misschien ook omgekeerd idioot. Ja, dit hier vind ik nou helemaal net als het op kleur is om te promoveren. Het mij van mij, als supporter. Maar als je zoals wat de organisatie nou is, in Je het geheel, spreekt de transitiemanager. dan denk ik dat hoe 2 draaien hier pas echt serieuze stap Ja, maar een Want zie je kampioenschap nou wel valt wat natuurlijk net te plannen. Dat nee, hoe komt nee. je? Dat hoe Ja, komt maar goed, promoveren, NAC Breda. Ja. Maar het maakt het ook net uit of je nou... Het mij van mij, maar een NAC Breda scenario waarbij ze als de 8e promoveert. Nou, ik vind, je moet er wel de basis onder het de hele organisatie goed staan. Hè? Wat ik krijg om een paar keer proberen te zeggen, hè? Die schuld die erin zit, €870.000 rentelasten per jaar. Ja. Nou, dus dat is veel interessanter. Hoe krijg je wordt dat in de komende 2 jaar naar beneden? leeg. Binnen gewoon mijn groep kabaal kwam er die het voor 12, 3,4% waar willen. Kerstcertificaten vanuit het stadion waar je voor het zetten krijgen. Binnen meer mensen die misschien certificaathouder in de stichting Je willen. klinkt net de transitiemanager, je klinkt de investeerder. Ja, nee, misschien. Nee, maar dan, Je klinkt misschien wel een nij vastzitter. dan krijg je die rentelasten naar beneden toe. Ja, dat is een En als je €870.000 rentelasten bespaar je kerst, dan mij staat precies, dan mij staat in de selectie stekken. Nou, dan had je een betere basis onder alles. Dus Ja. toch? Dan komt Ja. dat voetbal wel. Ja. Maar stel je nou voor, hè. Cambuur wil heel graag die Holmström in de winterhelje. Dat is een hele geweldige voetballer te wezen. We kennen hem al hier net aan deze tafel. Maar hij is geen goed te wezen. En ze komen een ton te kwart. Kun je daar dan bellen? Ze mij in belly, maar ik get net waar. Net wel? Nee, absoluut niet. Nee. Nee, mijn oren worden van... Soest Nee, ook nog wel ik eens zou- vaker investeren willen in Cambuur. Dit is nou weer transitiemanager. Ja, maar als je transitiemanager dan wel zo was. Maar ik snap Pieter zijn antwoord wel, want Pieter is wel goed informeren en die weet dat hij transfervrij is in de winter. Dus dat die Dank u wel. ton, die Oké, okay, maar die is ik- net nodig. Oké, nee, maar het gaat wel om salaris. Ja, de beste man, en je moet er de concurrentie omgaan met clubs uit Polen. En die betalen maar- in de regel meer dan Maar Cambuur. wat ik nou naar Grutsiel heb, het Gucci. En dat is ik net Oh, nog wacht nog. eens even. Wacht eens even. Ja, oh, wacht. Oh ja. Je hebt natuurlijk maar Hij zag het regelmaat. berichtje. En je moet wel hoe de sterke jerken gewoon. Nou, anderhalve. En ik denk, dan maak ik maar even wat. Even reclame, mootje voor de sterke jek. Wat zit er al hier in die poeder? Er zit een prachtige. Ik denk dat Keert is die wel weg? opzetten wel. Pieter, dan moest even introduceren, want we hebben natuurlijk voetbalfans als publiek. Wat is de sterke jerk? Dat is een scootje. 100 jaar oud skip. Bij mij weer de Friese Marten skeuren. En dat is een orenpassie. De bril direct bij je Ja. opzetten, dan hebben we het ook helemaal compleet. En dan ga ik even wat sluikreclame. Ik mij dus van je maar alle jaren tas Is dit voor al, ja, voor u al hier een tas? Dit sluit nog wel aardig stroom op deze. Maar we zoeken dit echt, jongens. Zo, ja. Geert, ik heb een idee. Sterke jerken. We hebben een prijsvraag. Hoe vaak is de sterke Jerke kampioen worden in de Grutte A? En je kunt dit hele pakket winnen. Juist. Hoe vaak is de sterke jerken kampioen worden in de grote A-klasse bij de IFKS? Had je met witte mailen naar sport@omroepfriesland.nl. En Pieter Kooi stelt persoonlijk onder de eerste 5000 instuurders zo'n pakket beschikbaar. Dus het komt altijd kleer. Maar omschreeuw eventjes dit pakket, Geert. Wat kun je precies winnen? Dat is een open kop. Wat je winnen kunnen Ben ik is podcast deze straks? prachtige tas. Wat je van alles maar kennen als je te badskippen gaat. Wat je winnen kunnen is deze geweldige pet met het sterke Jerke logo. En hij zit fantastisch. En deze zinnebril, die past onder mijn eigen bril, jongens. Het is een overzetbril. Die zie je niet overal meer tegenwoordig.
Komt er ook bij. Sport@omroepfriesland.nl. Even eerlijk, als je zou zorgen dat we voor de tweede keer kampioen worden, dan gaat de lol dat toch ook wel wat aan. Dan ben je daar toch ook weer gewoon. Nou ja, misschien... nee, dat went voelde ik net. Maar... nou ja, weet je... Genoeg goed het scootje zien, Pieter. Het is zo oer 15 hier nog altijd. Dat Cambuur, dat doet wat hier ik mij maakt. En dat we dan met z'n allen dat kampioenschap vieren kunnen. Dan komt je maar zo'n pakketje van Cambuur natuurlijk. Ja. Maar bist de oer pak een beetje 15 die nog altijd sponsor bij Cambuur? Ja, ben ik van het jongen. Er moeten wel heel rare dingen gebeuren. Ja, dat is toch prachtig. En dan zit die naam oer 15 direct nog op het stadion? Dat zie je niet sowieso nog. Ja, dat zie weet je niet Verstlijn. En dan 15 ja, maar wie dan maar Westja wat er dan... Maar allicht is er dan een mooie sponsor die dat oerpakken wil. Ja, ik ben ik wel eens meestal die het hem afgeven van... Geert, dat nog eens in de microfoon staan. Pretty woman. Toch eens? I'm the big O, Roy Orbison. De liek is echt op nou, ja. Maar dan ben ik wel meestal die afgeven van... Nou, wist wel, Pieter die zoekt de hele clubcape kennen als het worst. Ja, maar... Worst. Hast die ambities net? Worst hem net... leiding Jaan on Cambuur en die transitie echt als verantwoordelijke tromaatje? Nee, dat is absoluut net mijn ambitie. Ik had dezelfde ambitie om vanaf volgend jaar mezelf te ontwikkelen als investeerder aanhouder in wat orenbedrijven en ik. Die ik op ziek werk naar op ziek in. Wat ik nou ook bij mij van me go. Dus daar ben ik wel blij mee. Maar ik in de sport, bedrouwen in de sport? Nee, maar dit is toch prachtig in de sport. En dit verbindt toch. Maar bijvoorbeeld reetrieden of zo? Ja, hek ik wil op praten. Ben ik mijn sponsor west van de zilveren bal. Een 100 meter reetrieden. Ja. Reetrieden vind ik prachtig. Maar ik geloof dat we eerst wel de handen vol houden om Cambuur in de goede lijn te krijgen. Ja. Wanneer denk je dat deze transitiegroep, laten we zeggen, de eerste resultaten boeken kunnen? Ze van, nou krijgen we toch daar wat grip op. Nou hebben we toch wat concrete dingen bij de hand. Ik denk, ben nou een jaar hier. Jij hier? Ja. Ja. En dan haak ik het door de organisatie die wat volgende stappen maken op verschillende gebieden. Dan haak ik het door een nog bredere groep sponsoren. Die ik al wat stapjes naar voren te maken. Hoe mooi zou het wijzen zat ik in november 22 met €150.000 in certificaten staat binnen. Nou, dat zou er fantastisch wijzen of er nog een PMS te vinden binnen die dat mooi vinden. Ja. Maar we hadden nog net. Nee, ja. Dat denk dat die er wel te vinden binnen. Ja, nee, ik doe mij serieus mijn best om daar een groep kabel te krijgen. Ben er nog meer gekken zoals dat zo is? Nou, saai idioot wie het misschien wel. Maar... Dat hier toch mooi West. Dat er nog meer van dit soort mensen dat zou ik wel heel vet vinden. Ja. Ik bedoel, dit is nou genoeg. De Pieter Kooi Show West, de stapjes die het al die stond mij opschreeuwen haast. Dat wie mijn bedoeling ik in eerste instantie net samen. Ja, dat moest ik ik moet bezig zeggen. Ja. En ook gewoon meer breedte eronder krijgen. En zo komt er een eind aan deze hele grote Pieter Kooi Show. Maar we hebben nog wel. We hebben nog wel een paar overdenkingen. En je moet er kiezen en we komen er net op waarom. Andor, de eerste is voor jou. Nee, waar? Sisto lever. Nou is het Geert of Sisto lever nou is het Roelof? Nou, ik ga kijken door op Sidesjoen. Dan laat ik me weer slap. Dus dan lever naar Geert. Hey, wat is dit nou weer? Hey? Roelof, bist jou een romanticus of een realist? Oei. Ik heb beter wel Lisette vragen. Ja, die is hier net. Die is op koor. Oh, ja, die is op koor. Ja, die is jong was de leven. Voor de journalistiek ik ben natuurlijk neigd om meer realistisch. Is toch voor romanticus? Oh, romanticus. Zag je daar komen, hè? Nee, ze hebben net aankomen. Geert, waar is die favoriete linksback? Marsman, Paul of Mercera? Mercera. Ja. En de laatste is van uw eigen transitiemanager, Pieter. 0,0% BTW of toch liever gewoon geen 20%? 0,0. 0,0. Maak die dank, deze Pieter. Ik vond het leuk dat ze er weer is. Kijk. Mooi. Na weekend dan ben we er weer. Maar een nieuwe presentator. Jazeker. Want ik ben er zelf dan net. En de gasten weten we ook nog net. Maar één ding is wis. Na weekend is de Wol gewoon een sportcast. Onthoud. Dag.